Nee, pa, hoeft niet. Laat het maar. Je kan er vast gaan zitten, want je forceert je rug zomaar. Ik doe het zo meteen. Stees, kom je? Ja, maar ik kom. Stacey, we moeten nu echt gaan hoor. Lorraine, dat van de EBS, wanneer maak je dat in orde? Ik heb ze gisteren gebeld, pa. Eigenlijk zou het al lang in orde moeten zijn hoor, maar... Ze zijn er nog steeds niet? Ik doe die dingen gaan. Doe je best om ze morgen weer even te bellen hoor. Ik ga ze sowieso contacten morgen. Wat eten we vandaag? Ik heb je favoriet gekocht. Chow mein. Oh jee, alweer chow mein. Pa, hou op. Ik word er gek van die chow mein. Sinds wanneer hou je niet van chow mein? Ja, bijna altijd chow mein. Ja, maar dit is een andere. Op de hoek bij Tante Ursje heb ik het gekocht. Oh, ik weet wat je bedoelt. Ja, daar op de hoek hè. Steeds kan je dit aan opa geven? Dankjewel. Je had best wel een lekkere chop soy of zoetzuurvis kunnen kopen hoor, Lorraine. Pa, je doet zomaar vervelend. Ik ben zo moe. Jij bent eeuwig moe. Laten we maar proosten op ons nieuw huis hoor. Proost. Proost. Ik hoop dat we heel gelukkig mogen zijn in de toekomst. In ons nieuw huis. Ik hoop het ook. Vergeet je dat huis te laten zegenen. Je weet maar nooit wat de vorige bewoners voor je hebben achtergelaten. Ja, ik zal het laten zegenen. Hoe laat moet ik je brengen naar ontbijt? Zal een taxi pakken? Nee, maar dat hoeft niet, want ik heb gewoon verlof morgen. Dat kan je gewoon brengen. Hoe laat zal ik je brengen? Je kan me toch brengen tegen 10 uur. Die bami is nog wel heerlijk hoor. Ik heb je gezegd toch? Wat is er met Stacey? Stacey, je eet niet. Stees? Gaat het? Je hebt je eten nog helemaal niet aangeraakt. Je voelt je niet goed, ne? Stees? Uno arkimino. Take mo tong pressie. In karis refi. De biggest maf me altijd de leer me. Tak teo fruisik mo tong pressie. In kari ye. De Hindustani botaki. Ik voet nachal. Dat want tak aita let drape. Pa, ik ben niet met dit soort bijgeloofdingen. Het is gewoon een griepje. En Stees, breng hem morgen even naar de dokter. Griep. O die soort tupo griep. Adadarat no da grond tapete sakapura sikidisi. Amoro betre mars charap chingo na oso. Je zit nog. Is doite. Zij kan doen na tekipchi finso tu nang walemchi. Dai troen ko tapajari. Nog even, we zijn er zo, ja? Steeds gaat het? We zijn er bijna, schatje. Hoe voel je je nu? God, je ziet er echt slecht uit. Voel je een beetje beter? Steeds? Stacey praat met me nog, wat is er?